En om het wetter vertellen 100 acteurs, dansers, muzikanten en de autoradio het verhaal. De productie is in handen van de mannen van Bujoch. Zout. Is daar, bij die gevoelige maten. Het is als een kus. Is het niet prachtig? Oh, ik bedoel een kusje, man. Krijg je dan? Paf, energie. Hoe is het? Goed. We waren gisteren try-out waar alles fout ging met alle techniek en de teksten. Omdat de zenders uitvielen. Maar met 2-3 uitvaldingetjes vandaag was het een heerlijke voorstelling. En dan sta ik net uit water, zeiknat en lekker warm douchen. Die jongens van Bujoch, dat zijn ook cowboys, die durven dit soort dingen. Dat vind ik echt te gek. En dat ik op zo'n flyboard mag en dat ik met jetskis heen en weer mag scheuren. En ze hebben een mooie tekst gemaakt, een mooi verhaal. Dus ik ben hartstikke blij dat ik in dit stuk mag spelen. Ik vind het echt te gek. Wat vond u ervan? Nou, ik vond het spectaculair eigenlijk een beetje toch wel. Ik vond het geweldig. Ik vond het één groot feest. We konden alle spelers net goed zien, want we net altijd even goed vluchten. Maar het spektakel weer prachtig. Bielschermen voor in de auto rekken vernield. Daar toch weer wat minder goed te volgen. Het werden poppetjes, ze waren heel klein, zeg maar. Maar het hele, hoe het er allemaal uitziet en met die lampjes die naar buiten gaan. En toen het heel weinig was, vond ik het eigenlijk het sterkst. Er zou weer de meer malheur. We hebben heel mooi waar met repeteren. Toen hebben we een paar dagen al dat minder wie. En toen ben we gewoon aardig achterop rekken, technisch jongen. Dus we moeten een beetje inspelen en dan komt alles goed. Maar ik ben absoluut net ontevreden. Maar er was nog meer. Nou, er zit meer in. En dat weet elke niet. Maar elke niet bokst ik gewoon. Het is je zak grut en het is zat technisch en alles hing het zo. Het is een puzzelstukje met 1000 stukjes. En alles hing het ook aan elkaar vast. En als alles op zijn plak valt, dan gaat het goed.